Welkom bij de handleiding voor het inkorten van de SRAM E-Tab Access HRD-slang. U hebt zowel gewoon fietsgereedschap als specialistische gereedschap en benodigdheden nodig. Bekijk een volledige lijst met gereedschap en benodigdheden in de onderstaande videobeschrijving of ga naar sram.com/service voor meer informatie. Voor de ontluchtingsprocedure klik op de link in de rechterbovenhoek of vind de link in de onderstaande videobeschrijving. Haal het wiel van de fiets af volgens de aanwijzingen van de wielfabrikant. Zorg dat er geen dot remvloeistof in contact komt met de remblokjes of schijven. Vuile remblokjes of rotors kunnen een afname van de remprestaties veroorzaken. Vouw het remgreeprubber naar voren. Bevestig een schone doek onder de slang aan het slangaansluitpunt om eventueel dotvloeistof dat tijdens het ontkoppelen van de slang vrijkomt op te vangen. Breng een 10 mm steeksleutel op het ventiellichaam en een 8 mm open ringsleutel op de klemmoer aan om de klemmoer en de slang los te maken en vervolgens te verwijderen. Voor opzetsturen verwijder de remhendel van het opzetstuur. De remmen moeten worden gemonteerd met de slang op de juiste positie en stevig aan de fiets vastgemaakt. Om te bepalen op welke lengte de slang geknipt moet worden, houd de slang tegen het aansluitpunt met een lengte die een flauwe bocht in de slang maakt en waarbij het stuur ongehinderd zijdelings kan draaien. Voor opzetsturen, om de juiste afkniplengte van de slang te bepalen, meet 20 mm vanaf het uiteinde van het opzetstuur. Gebruik een hydraulische slangsnijder om het overschot aan slang af te knippen. Knip de slang niet bij de remklauw af. Een kleine hoeveelheid dot remvloeistof kan tijdens het snijden uit de slang druppelen. Dit is normaal. Maak geverfde oppervlakken die met dotvloeistof in aanraking komen onmiddellijk schoon met water. Alle SRAM-remmen die gebruik maken van een klemfitting en slangpilaar moeten een nieuwe Stealthmagic slangpilaar en een nieuwe rode Stealthmagic klemfitting gebruiken bij hermontage. De fabriek kan een niet-rode Stealthmagic klemfitting geïnstalleerd hebben die voor ontkoppeling probleemloos werkte. U moet bij heraansluiting een nieuwe Stealthmagic slangpilaar en een nieuwe rode Stealthmagic klemfitting installeren. Remslangen zonder Stealthmagic slangpilaren en klemfittingen werken niet. Breng SRAM Dot montagevet voor hydraulische schijfremmen aan op de schroefdraad van de slangpilaar. Schroef de Stealthmagic slangpilaar in de slang met behulp van een T8 torksleutel totdat deze vlak is met het uiteinde van de slang. Draai de slangpilaar niet te strak aan. Te strak aandraaien kan schade aan de slangvoering veroorzaken. Draai de klemfitting tegen de klok in op de slangpilaar vast tot het zich lichtjes onder de slangpilaar bevindt. De klemfitting heeft omgekeerde schroefdraad. Breng SRAM Dot montagevet voor hydraulische schijfremmen aan op de schroefdraad van de klemfitting en de klemmoer. Installeer de slang in het ventiellichaam terwijl u de klemmoer met de hand vastdraait. Houd het ventiellichaam op zijn plaats met een 10 mm steeksleutel en draai de klemmoer vast tot 8 Nm met een 8 mm open ringsleutel. Het knippen van de slang introduceert lucht in het remsysteem. Ontlucht de remmen voor de beste remprestaties. Ga naar de E-Tab Access HRD ontluchtingsprocedure.